Ik ben Hanne Hoogsteen en ik ben een singer-songwriter in Frieske taal. Sto mij juist erin, schat, bloos dan even sjen. Ik had er op een gegeven moment een wedstrijd in van Lied, dus een singer-songwriter competitie in het Friesk. En toen ben ik mijn Fries schreeuwen. En toen op een gegeven moment ben ik daar treden worden. En toen bleek het dat die Friese taal, dat er heel veel aandacht van weer en dat er heel soort vragen naar weer eigenlijk van jou is meer Friese muziek. Dus op een gegeven moment ben ik daarin getrokken omdat ik merkte van wow, die Friese taal die had even wat extra aandacht nodig om er weer bovenop te komen. Dus dan wil ik daar graag mooi helpen. Ik wil graag een realistisch verhaal over de leven vertellen. Ik ben zelf hartstikke romcom verslaafd. Dus 10 Things I Hate About You, die ga ik 100 keer zien. En dan kom je zelf in een relatie terecht en is van oh, het is net diegene die in mijn gedachten lezen. En die heeft me achterna draven als ik naar het vliegveld ging of dat soort dingen. Het is heel erg gefocust op communiceren en elkaar praten, van elkaar horen. Trofjeugdje en dat verhaal wil ik graag vertellen. Dus dat het net al hier zonneschijn en roze blaadjes, ik al is dat er in het begin al een beetje. Het zou heel leuk zijn om iets van de Friesfestival ooit op Eurovisie te hebben. Iets in die trend, lijkt me heel cool. Van nou natuurlijk iets liedser horen, misschien een keer terug Friesland zelf in de toeren, zodra het album en alles uit is. Dat lijkt me heel leuk.